Opnieuw gaat het mis in de gemeentepolitiek in zowel Sluis als Terneuzen. Er zouden bij beide gemeenten wethouders geïnstalleerd worden gisteravond, maar dat liep allemaal totaal anders dan gepland. En verder in deze uitzending. Brandweer Katzand definitief weg. En Hugo de Jonge bij de coronacommissie. Goedenavond. In de Zeeuws-Vlaamse politiek zijn gisteravond 2 bommetjes afgegaan. Zo zou je dat toch wel kunnen zeggen. Eerst werd op het allerlaatste moment de installatie van de 3 wethouders in de gemeente Sluis afgeblazen. En later op de avond werd in Terneuzen, volkomen onverwacht, beoogd wethouder Sonja Suij weggestemd. Mevrouw Suij heeft 15 stemmen voor, 15 stemmen tegen, 1 blanco stem en is daardoor niet benoemd als wethouder. Zal ik eerst even kort schorsen. Dat vind ik wel op zijn plaats op dit moment. Ik neem even een schorsing in acht van 5 minuten. Tumult in de raadzaal van Terneuzen. Wethouder Sonja Suij stapte eerder uit de VVD toen die partij niet meer met haar verder wilde. En stapte over naar Top Gemeentebelangen, die haar wel als wethouder zag. Suij houdt zich al jaren bezig met de komst van de campus Terneuzen, waar scholen en instellingen samen op een nieuw terrein gaan zitten. Kosten lopen inmiddels op tot over de 150 miljoen euro. Top wilde met Suij stabiliteit op dit dossier. Dat ze nu is weggestemd komt als een grote verrassing. Ja, ik ben vreselijk teleurgesteld, want het was donderslag bij heldere hemel. Het is verschrikkelijk wat er gebeurd is. Het is niet goed voor de BV Terneuzen. En het is een ramp, een persoonlijke tragedie voor mevrouw Suij. Sonja Suij verliet gisteravond geëmotioneerd de raadzaal. Nou was het in Terneuzen een anonieme stemming, dus niemand weet wie wat gestemd heeft. Maar als je naar de aantallen stemmen kijkt, dan kan het niet anders dat ook vanuit de coalitiepartijen dus tegen een eigen wethouderskandidaat is gestemd. Wie is dat geweest? Dat mysterie zet het nieuwe college van Top, Pro, CDA en VVD onder druk. De formatie in Terneuzen verliep al niet lekker nadat grote winnaar PVV al snel op een zijspoor werd gezet door de coalitiepartijen. De PVV is sowieso geen voorstander van de campus Terneuzen. Te duur en onnodig, vindt de partij. In politiek Zeeuws-Vlaanderen zijn gisteravond 2 bommetjes afgegaan. Niet alleen in Terneuzen, ook in Sluis. Want daar werd op het allerlaatste moment de installatie van de 3 wethouders afgelast. Sommige mensen zaten al in de auto op weg naar de bijeenkomst. Ik hoorde het eigenlijk in de auto, dat ik een rit uit België had van ongeveer een kleine 3 uur rijden. En bijna bij aankomst in Breskens kreeg ik te horen, het gaat niet door. Ik heb daar bewoordingen bij gebruikt dat ik denk van die moeten hier niet op de radio zijn. Laat het netjes zeggen. Bij een van de 3 wethouders ontbrak nog een VOG-verklaring, een verklaring omtrent gedrag. Het zou gaan om een puur administratieve zaak, bezweert de gemeente. Maar het komt als een enorme domper na een heel moeizaam formatieproces in Sluis, vol ruzies. Knullig, een blamage, amateuristisch zijn de reacties daar op de afgeblazen installatie. Die installatie is nu verschoven naar eind augustus. Maar ondertussen is er door alle meningsverschillen niet eens een coalitieakkoord. Een visie wat de partijen met elkaar willen doen voor Sluis de komende jaren. Een van de grote twistpunten is en blijft de toeristische verhuur van woningen. De een wil het beperken, de ander wil het vrijgeven. De wethouders in Sluis gaan nu maar noodgedwongen door met een oud coalitieakkoord. En dat zegt toch eigenlijk ook wel heel wat, hè? Politiek Zeeland gaat nu het zomerreces in. Maar na de zomer is het puinruimen. In Sluis, maar ook in Terneuzen. Dan naar Katzand. Het zat er al een poos aan te komen, maar vandaag werd het besluit definitief. De brandweerpost in het dorp gaat op 1 augustus dicht. Tot groot verdriet van de mensen die de afgelopen jaren geknokt hebben voor het openhouden ervan. De veiligheidsregio ziet er nu echt geen heil meer in. En wij beseffen dat u zich daar jarenlang voor heeft ingezet en dat u nu vindt, het wordt ons ontnomen. Het sluiten van deze post voelt voor u als onrechtvaardig en onjuist. En als bestuur kunnen wij ons dan ook indenken wat dit met alle betrokken vrijwilligers doet. En sluiten ons zeker niet af
voor uw emoties. Eigenlijk is bij de post Cadzand al jaren een probleem met kan deze post, zijn er voldoende vrijwilligers om uit te kunnen rukken. Ondanks de inzet, de tomeloze inzet van de vrijwilligers om dat wel te doen. En dan zien we gewoon in de omgeving van die kazerne is de vijver om uit te vissen simpelweg te klein. De veiligheidsregio gaat extra maatregelen nemen om branden te voorkomen. Maar kijkt daar pas in september naar, terwijl de post op 1 augustus sluit. Is dat niet al je oude schoenen weggooien voordat je nieuwe hebt? In de praktijk is het al zo dat deze post buiten dienst gesteld is, omdat we helaas niet voldoende vrijwilligers hebben. Dus in praktijk werkt eigenlijk al waarvan we zeggen dit gaat de toekomst worden. En daarnaast is het natuurlijk zo dat we doen niet niks. Hè. We zijn natuurlijk altijd bezig. Maar we gaan natuurlijk hier nog wel eens even een keer aanscherpen. Kunnen we hier nog meer doen dan we tot nu toe doen? Ik praat erover door met collega Rick Bolt. Ja, Rick, hoe is dit nou eigenlijk allemaal zo gekomen? Ja, het is eigenlijk al best lang een zorgkindje. En dat heeft er eigenlijk vooral mee te maken dat er heel weinig mensen in Cadzand wonen en werken. En dan is het dus lastig om je brandweerpost gevuld te krijgen. En daarnaast zijn er ook heel veel woningen in Cadzand die vooral gebruikt worden als vakantiewoningen. Ja, en daar wonen dus geen mensen die bij de brandweer kunnen. Nee, maar de belangrijkste vraag is nu, is de brandweer daar nog wel op tijd als er iets gebeurt? Ja, je wil natuurlijk dat de brandweer zo snel mogelijk er is als de brand is. Nou ja, de posten op Sluis, Oostburg en Breskens gaan dat nu overnemen. Maar ja, die zijn natuurlijk wel langer onderweg. Het is nu zo dat in de dorpen rond Cadzand moet de brandweer er binnen 13 minuten zijn. Nou, de VSZ vindt dat zij voldoende hebben onderbouwd waarom de brandweer er nu 18 minuten over mag doen. Maar ja, dat is dan wel meteen de maximale toegestane tijd dat de brandweer onderweg mag zijn. Ja, en het moet ook allemaal wel hard zijn aangekomen bij de brandweerlieden. Ja, die zijn altijd wel strijdbaar gebleven, maar het kwam vandaag toch wel ook weer als een klap. Ja, waardeloze dag. De bom is gebarsten, zullen we maar zeggen. Dus het besluit is genomen dat de brandweerpost Cadzand per 1 augustus moet sluiten. Ja, dat geeft veel emoties, rilling over het lijf. En ondanks dat je er een beetje op voorbereidt, een slag in het gezicht. Kan de veiligheidsregio misschien ook nog iets leren van het verhaal in Cadzand? Nou, we hebben 3 jaar geleden aan de bel getrokken. Toen hebben we ook gezegd van praat niet over de mensen, maar praat met de mensen. Dat is onvoldoende hier ook gedaan. We zijn er onvoldoende bij betrokken geweest. En aan de zijlijn worden dan al dingen voorbereid en gekneed. Zonder dat dan de ploeg daar zelf van op de hoogte is. Ja, daar sluit de plank volledig mis. Ja, Rick, dit is Cadzand, maar zijn er ook andere posten waar dit kan gebeuren? Volgens de VSZ zijn er geen posten waar dit een acuut gevaar is. Maar ja, ze zijn wel eigenlijk overal op zoek naar nieuwe vrijwilligers. Dankjewel, Rick. Zeeland wil geen kerncentrales in de Paulinapolder bij Biervliet. Provinciale staten namen vandaag een motie aan met die strekking. Het voorstel van PvdA GroenLinks haalde een meerderheid omdat de BBB verrassend voorstemde. Iedere partij had zijn eigen redenen om tegen kerncentrales op die plek te zijn. Gedeputeerde Johan Alberts ontraadde de motie, maar dat was dus tevergeefs. Vanaf mei volgend jaar moet je gaan betalen als je over Belgische wegen rijdt. Dan gaat het tolvignet in. Er komen vignetten voor bijvoorbeeld een dag of een jaar. En auto's die weinig uitstoten betalen minder. Motorrijders hoeven helemaal niet te betalen. Het plan moet nog goedgekeurd worden door de Europese Commissie. De nieuwe bussen voor Zeeland zijn vandaag gepresenteerd. Opvallend genoeg gebeurde dat niet in onze provincie, maar in het Brabantse Oosterhout. Daar werd de eerste bus in de Zeeuwse huisstijl onthuld. Vervoersmaatschappij EBS zit in de financiële problemen, maar dat heeft volgens het bedrijf geen gevolgen voor het verzorgen van het busvervoer in Zeeland. Vanaf 13 december gaan de nieuwe bussen de weg op. Het was een pittige vrijdagmiddag voor commissaris van de Koning Hugo de Jonge. Urenlang werd hij ondervraagd door de parlementaire enquêtecommissie Corona over zijn tijd als minister van Volksgezondheid en zijn rol tijdens de coronacrisis. Ik wil u verzoeken om te gaan staan en uw rechterhand en eerste 2 vingers hoog te houden. En zegt u mij na, zo waarlijk helpen mij God almachtig. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. U staat onder ede en u mag weer gaan zitten. Ja, en daarmee begon dus dat verhoor waar Hugo de Jonge zich naar eigen zeggen goed op had voorbereid. Collega Floris-Jan Sietsma, jij hebt het allemaal gevolgd. Wat viel jou op? Nou, het was eigenlijk zoals we hadden verwacht. Een gesprek waarin Hugo de Jonge eigenlijk pal bleef staan voor de aanpak die hij de hele coronaperiode heeft gevolgd. Ook als er kritiek op kwam.
Ja, en dan hebben we de afgelopen weken al gezien. Er waren veel emoties. Sommige mensen werden ook zelfs een beetje kribbig. Hoe ging dat bij hem? Nou, hij wilde vooral heel veel uitgebreid toelichten. Daar was niet altijd tijd voor, dus soms moest hij een beetje haast maken. Maar hij was vooral begripvol ook. Zei ook bij kritische vragen dat hij de vraag heel goed begreep. Maar soms dan werd hij toch wel een beetje geërgerd of fel. En dat was vooral toen het ging over zijn pleidooi eigenlijk om zoveel mogelijk mensen te vaccineren. Hoe komt dat dan over op mensen die zich niet willen laten vaccineren? Bijvoorbeeld uit reden van geloofsovertuiging. Een minister van Volksgezondheid kan geen Zwitserland zijn, kan geen Zwitserland blijven, kan niet neutraal zijn, kan niet denken, joh, kijk maar wat je doet. Natuurlijk is vaccinatie een vrije keuze, maar vaccineren is wel de verstandige keuze. Nee. En dat moest ik toch zeggen. Dat kan toch niet anders dan mijn bijdrage zijn. Het maakt wel uit namelijk. En het was niet kijk maar wat je doet. Het heeft gevolgen. Dus een keuze kan wel vrij zijn. Maar dan nog steeds heeft een keuze wel consequenties. En niet alleen voor jezelf, maar ook voor anderen. En daar moet je mensen toch van willen doordringen. En volgens u was er dus geen andere manier dan dat te doen door bijvoorbeeld mensen een schuldgevoel aan te praten of de uitspraak wijk voor wijk, deur voor deur, arm voor arm. Nou, ik laat die conclusie even bij u, want dat is niet mijn conclusie. Ja, nou heeft hij al vaker teruggeblikt op die coronaperiode. Maar waarom is dit nou een belangrijk gesprek? Nou, omdat het niet zomaar een gesprek is natuurlijk, maar het is echt een ondervraging door de parlementaire enquêtecommissie. En dat betekent dat hij onder ede staat, dat hij dus moet zweren dat hij de waarheid spreekt. Hij is ook verplicht om te komen. Als je weigert, dan kan je een boete krijgen of je kan gewoon onder politiebegeleiding toch naar binnen worden gehaald. En dat is omdat af en toe mensen in de Tweede Kamer gewoon de behoefte hebben om een groot dossier waarop gewoon veel gebeurd is, nog eens even goed te analyseren met oog op de toekomst. Denk dan bijvoorbeeld aan de aardgaswinning in Groningen, maar ook het toeslagenschandaal. Maar ook de peperdure mislukte Vira-trein. Dat zijn van die dossiers waar dan zo'n parlementaire enquêtecommissie zich nog eens een keer over buigt. Allemaal met het oog om te zorgen dat dat soort dingen niet nog eens gebeuren. Ja, want is dat het doel dan van deze ondervraging? Ja, zeker. Want uiteindelijk verschijnt er dan een dik rapport waarin allerlei adviezen moeten staan. Van mochten we ooit nog in zo'n situatie komen, dan kunnen we daar lessen uit leren met z'n allen als samenleving. Overigens is het voor Hugo de Jonge nog niet klaar na deze urenlange sessie. Na de zomer moet hij nog een keer terugkomen. Dan gaan ze nog weer een ander deel van de coronaperiode bespreken. Deel 2. Goed, dankjewel Floris-Jan. Los van wat sluierbewolking scheen de zon volop en was het overal zomers warm met temperaturen van 27 à 29 graden. Morgen en ook de komende dagen blijft het warm, soms zelfs tropisch warm. De wind blijft noordoost en kan af en toe vrij krachtig zijn. Meer over het weer hoor je zo meteen van Mario Echthuizen. En dan nog even iets heel anders. In de app en op de site vind je de indelingen voor de voetbalcompetities. Van de eerste tot en met de 5e klasse. Dus benieuwd tegen wie jouw favoriete club moet spelen? Kijk dan snel online. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend gewenst.